Ik was Jenneke moet krijgen. Eén slag de bek, even schrikkelen, dan wilde we eens ophouden. Het moet al goed, dat is het enige wat ik ga. Het moet goed. Du wirst van betalen. Du wirst uitnodigen, du nodigt mensen uit. En die hebben een verwachting van die. Nou, en ik hoop dat ik dat nooit teleurgesteld had. En ik hier er niet van horen, maar ik moet je elke keer wat van zeggen moet. Ik zei, er is in die sjocht alles, jongen. Ja, zijn maar die klet. Dat was ouder. En op een gegeven moment dan denk ik zelf, kreeg ik het naar taskit. Nou ben ik nog heel vitaal. Ik was je oorlog mee. Ik heb nergens moeite mee, maar waar wie het goed mooi is. En dan als ouder was, ik ben al 24. En dan na 2, 3, 4, dan ben ik 28. En dan mag ik gewoon verstaan de en zeggen, het had mooi west. En ik wil graag mooi ophouden, net als een kneusje. Dat hoop ik net te beleven. Ben ik je goed bij de Fido-TB-groep? Vrouwen in de overgangtherapie praatgroep? Nee, ik wat mijn vrouw halen, die zit in de overgang en die kan de gong net krijgen. Ik kreeg nog heel veel dat ik vroeger was dat toen ze trouwd ben. En nu ben ik 40 of 50 jaar trouwd. Nou, en dan kreeg ik weer nog een vraag van, vind ik prachtig. Prachtig, ja. Even een achteromsje en denk je het mij pakken. Net kwetsen, net sporten, daarvoor. Kindteken van de Meerwol zonder het podium? Nog zat nog steeds nog net. Maar dat maakt hard op. Ja, heel simpel. Dat bevat ik dan ook, want ik zelf wel missen. Maar stop, hoor. Dan was het net leeuwen, hè? Nee. Dan was het net leeuwen, Nee. hè? Zo zit ze de rechter wasje, hè? En je sjocht bij hem wat schouder en weet je wat ze zei? Nou. Ach, hé Jan, ik ken me nog. En dan bij meisje nog één show, een nee-show. Die komt aan Camille. En dat is mijn griet en mijn mensen. Dat we al die dingen. En na die show hoop ik, dan toch nog oorlog even langs te gaan weg Westen. Dat laat het me sabot om er even een dag te zijn. Maar dat zijn heel wat plakken. Ja, jongen. Wie haalt hier? Ik ben oude weer, hè? Ja, maar dan gaan we toen tientallen door Ja, zeker weten. Ja, zeker weten. Maar ja, no problem. Hoe lang wordt het die afschietstoernooi dan wel? Ik hoop heel lang. Ja,